schenkt ons stoes. Met die trein als zien werden als ik hoes. Met alles krijg je nog de beste zin. En ik is meer om te dansen. Nu in de pauze, dan vloog iedereen naar buiten om te roken. Iedereen zwaar, maar wie niet gek. Iets gedaan, de zien we leers. Hallo Jumbo! Ziet je dan eindelijk? Ik ben nu overal aan het zoeken. Overal beveer niet zien. Ik wil even gaan zeggen, vorig jaar wordt er voor uitgenodigd door een drankje te drinken na afloop. Ja? Maar ja, toen kwam we vooral weer afklappen. Wat de boel had toe. Oh, dus de dag hier, nu We heb je hebben wel via een niet. schriftelijke klaag ingediend. Ja? En nu Via stond je, hè? YouTube. En nu stonden we dus in de pauze. Nou ja, nu Ja, dat dag, hè? Wij zien we in de foyer van de artiesten. En hij zegt, dus Katja weer, schuift hij eens op, dat is al 6 keer een beeld geweest. Ha, prikkelaat. Maar goed, verstonden hij bij Bert en Evelien. Zie je, nou met je nog een liedje nummer? Nummer 6. Wie heeft dat geschreven? Dat is geschreven door Huub Frans. Huub Frans, ken je niet. Dat is de politieagent. Oké, een politieagent, oh, politie dat ook al met. En wat denk je? Ja, wat denk je? Dat is een beetje afhankelijk van wie de lui vinden eigenlijk. Ja. Ik vind zelf vinden een leuk nummer, maar... Oké, ja, dan kan je zeggen, ik vind het een stom nummer, maar je moet zingen. Nee, daarom. Nee, we vinden zelf wel een goed gevoel bij, ja. Oké, van alle duimen, hè? Van alle duimen, toi, toi, toi. Als je deed bij Maurice, bij Margie en bij René. Kiss me on the lips. René, kiss me on the lips. I only say it once. It's me. René, listen carefully. Embrace me with your body. Zenuwachtig. Nee, geen. Nee. En je hebt zelfs gestaan dan, hè? Ja, is de 4e keer, hè, dit jaar. Hè. En dicht 88ste? Zo gaat het ongeveer, ja. Ja. Ja, het is zo, hè? Je 90 jaar af. Nee, meneer jong. Precies zenuwachtig. Nee, nee me. Wat een saai leuk. Kom gewoon bij, ja. Angelina is zenuwachtig. Ja, maar die hebben we al gehad. Maar ik zeg tegen iedereen, hou die Angelina met de chef in de gaten. Ja. Want die item. zoenoeren. Ik wil zijn weten wat we dus achter de coulissen gezien hebben. Hè? Ja. We willen maar weten wat we achter de die coulissen van hun vieren. Ja. Noah. Zoenoeren heet de chef, hè. Alles moet er huren, hè. Let op, hè. Zeg niks te hel, want hij vertelt het door. Ja. Ik waarschuw niet meer. Hallo. Is hij vrij aangekomen bij Peper en Zaait? Ik ben de chef van Die is het storende factor, opzij. zal dan denken maar eens. Ja, die denkt toch al aan mij. Je zegt, TV-prikkel, eliminatie, zien we hem. Mooi dat je Fox Live. Kom maar. Ja, nee, Fox Night. Ja, Fox Night. Bel me. Zeg, wat lees je zich hier? Alles. Liedje nummer 7. Van Patrick Hummels. Van Patrick Hummels, liedje alles. En vind je dat zelf leuk? Ja, dat gaat over eigenlijk de vastelavond, mis de vastelavond, juist. Alsof het nu. Hier, ja, voor ons dan als mannen, en hier knap meisje is. Zo wie ik zeg maar. Ja, juist. De held van vastelavond, voor zelf vindt het dat we moeten winnen. Gewoon. Ja, dat vindt iedereen. Dat vindt iedereen. Maar ik zeg altijd wat ze wil, moeten ze naar de politie brengen. We hebben een leuk liedje. Het is de sfeer, dus vastelavond. Het is la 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 la. Oh, zullen we dan wachten? Hatsé! Zo, dan waren het daar. Ik kom vrij bij een neuzangeres. Oh, hallo. Wie het hier? Ik heet Katja. Hallo, let er wel even op, hé. Hoi. Dat is hij gewoon met. Wie zit hier? 47 TV prikkelde me na. Oh ja, daar heb ik wel vaagheid van gehuurd. Leuk, dat ga ik eens vullen. Ja, leuk. Ja, chic. Leuke lui, ja. Leuk, dat ga je zien. Hey chef. Hey chef. Chef. Hey chef.
Een vakjury hebben gehad en een prominente jury die samen voor 50% van de puntentelling hebben geteld. En het volk van Maastricht heeft voor die andere 50% gezorgd. Dat zit hier, gebeurt veel te lang.